Je ziet echt van Eelsen? Ik ben echt geboren van Eelsen. Ga je ook? Ja, ja. En je zegt hoe mijn ouders huis is, dan zeg je ook dat ik er een iets gekregen. Ja, ik weet niet of jij van Eelsen is. Nee, absoluut. Maar wieso? Wat betekent Aan het dat dan? hele kaartbeeld. Heb je Antje Vreugde? Weet je het hele kaartbeeld? Dat is midden in het dorp. Ja. Die is niet meer de ja, hier staat ze weg af. En daar op de hoekelige withuis. Ja. En daar kom ik vandaan. Daar heeft mijn papa en mam gewoond en daar ben ik geboren. En je zei net iets over een Iske. Ja, En de man verkocht iets. Die houdt niet veel met te doen. Ik zeg, en ik werkte in de horeca. Ik zeg, mam, zou je niet iets gaan verkopen? En had je daar geen zin voor? Jawel, zei ze, oh, dan heb ik een pruitje met de lu. En dat heeft ze maar gedaan. Alsjeblieft. Alsjeblieft. En dat is deze dat zelf maken? Nee. Nee? Die firma waar wie werkt, een horecabedrijf, die draaide het die zelf. En ze kalde ik me toen en dan brachten ze een conservator die is water gaan. En die is aan het leep in de trein. Er komen alle kinderen die gingen naar school en die moesten van de mams een dubbeltje hebben voor een ijsje. Snap je? Hoe lang is dat geleden dat het iets nog een dubbeltje kostte? En Slook, hè, verkocht ze Ja, ook. Slook ook. Ja, hoe lang is dat geleden? God, meer dan 50 jaar. Echt hoor? Ja, ja. Meer dan 50 jaar, dat bestond Ja, Antje samen. aan. Het Hoor waren ik ze kind, dus dat ik Romeins. naar school ging. Dus dat was een begrip in Eelsen, Iske Ja, halen bij Antje. Antje. Ja, bij Antje, ja. en zeg ik gewoon Uri's. En ja. Dat was echt leuk, Ook hier ja. zit ook hier zit Antje, daar zat ze. Mijn zoog dat niet het was. Maar ik wou Antje niet. Maar het is jammer, ik wil je eens vertellen wat ik gedaan heb. Maar ik kan toch niks manig verdienen. Ja, wat heb ik dan eraan? En als... Ja, vertel gewoon wat in beroep is, wat ik hier heb gedaan in het huis. Vertel het me eens. Ja, ik moest het vertellen. Ja, ik denk dat je wel weet wat ik doe, of niet? Nee, zwarte zie je niet veel. Dat mag ik niet mee. Nee, overal waar ik in kon zitten, kon ik zitten. Ja. Het die mensen altijd zo snel in de gaten? Ja, hè? Ja, het is familie, pas op. Ja, die is wel 3x7, ja. Ja. Zo, nou, genoeg over mij. Ik heb ook mijn ganse levensverhaal verteld. Nou. Nee, want nou heb je me wel nieuwsgierig gemaakt. Ja. Hoe over? Wat je vroeger gedaan hebt dan? In de horeca gewerkt. Ja, dat heb je een paar keer wat gezegd, je maar hier wat, hebt gedaan? wat precies, wat bleef? Wat ze hier heeft gedaan. Ja, wat heb je hier gedaan? Met een man dat we het rand hadden. En die is al, wat? Voor 47, niet voor 44. En toen heb ik, ja, de soorten met dat. En ik heb het overgenomen en gewerkt met personeel dan. Tot 68. Allee, tot ziens, hè. Precies, hè? Vanaf het Hoi, pieken daar. Tot 68. Vatenbeer. Bij criminaal. Ik ga wel hulp om te laaien. Met bijen lopen voor altijd de vatenbeer. Koelers, stuur, tafelen. En ze doen examens achter de rug horen. Oh, Oh ja, die examenfeestjes allemaal. ja, allemaal een hoes. Maar als ik vraag hem hoe zit je vandaan? Aan de taal, hoe zit je vandaan? Ik kom uit de buurt van Venlo. Ja, ik wil zeggen, je spreekt een beetje raar. Tegen de Overijlse. Ja, helaas. Kunnen we... Is niet daar, is leuk. Ja, Als ik eigen Eelse koud, dan, nee, dan gewoon de lu lopen. Omdat het is gewoon zo mooi. Ja, het ene vind ik het zo en de andere niet. Ja, maar het is, ieder vogeltje zingt zoals hij gebekt is, hè? Dat klopt. Ja. Maar ja, ik ben nog gevoelig. Ik moet nog immer lopen, niet vliegen. Nou, zo, ja, lopen, niet vliegen. Nee. Nee. Maar je hoeft ook niet ver hoe te vliegen, want je hoeft de deur maar open te maken en je zit hier fijn op het bankje. Ja. En het halve dorp gaat hier aan ook voorbij. Ja, dat is waar. Maar dan moet ik ook eindelijk zeggen, de lu zin niet meer aan wie ze vroeger horen. Wat is er veranderd dan? Als ze langskomen, is ze goeiedag of lagenzins. Ze zijn allemaal meer gesloten. Eerst zag iedereen goeiedag en overal moest de komst, kalmste meer. Dat is nu niet meer. En de kinderen zeggen ook niks meer. De kinderen hebben dat ook al overgenomen. Vriendelijkheid is niet meer de bier. Maar die kinderen die hebben het ook druk, hè? Die moeten onder het fietsen, moeten ze ook op de telefoon kijken, hè? Juist, Misschien zien ze ook niet meer.
Ja, zo hoeven we gewoon niet te zien, dat ga ik niet doen. Maar ik bedoel, de ganse mensheid is veranderd. Vind je dat niet? Is dat niet bij u? In het dorp? Oh, je zit nog wat stil. Ik woon buitenaf. Oh, fijn. Maar het is, wij huren het wel druk. Ja. Dat mensen zeggen van, er zijn veel dingen veranderd. Er is minder saamhorigheid. En mensen zeggen zich geen goeiedag meer. Juist. Mensen letten niet meer op elkaar. Nee. Vroeger zal ik u vertellen, als de buurman hulp had, dan ging de pap helpen. En als de pap hulp nu had, dan kwam de buurman. En bij ons aan de overkant wordt de winkel van Alberis. En manufacturenzaak wordt dat. En die hadden zo'n stoep 3. En dan zaten s'avonds wat uit de buurt. Waarom 6 uur gesloten dan, hè. En die zaten op de stoep en er worden een kallen en er wordt hongerij, drukte. Dat was de plek waar ze heen gingen. En die amuseerden zich toch. Kunnen ze doen niet meer. Maar die mevrouw kwam toch nog even een broodje maken. Er zullen er toch nog wel meer zien, of niet? Ja, die is van de markt hier. Aan de markt heeft haar dochter een kledingzaak. En ja. Een zuster van mijn man, die is in een tijd bij ons geweest. En haar pap, die kwam toen af en toe naar die zuster van de man. En die wilde, ja, het was een vrije vrouw in Heelse. En liefbaar is ook dan. Maar ze hoeft geen schoen. En dat is een dochter van die man die vroeger bij ons kwam. En dan was ik zo'n jaar 4, 5. En dan pakte hij me en dan moest ik bij hem op de zwart zitten. Vergeet ze allemaal niet, hè. Dat weet je nog steeds? Van dat je 4 of 5 jaar en dat je... Ja, zeker. Maar de man, dat wordt ook steeds herhaald, hè. Oh, zijn eens voor hier geweest, zag de man dan. Het kindje weer op de zwart gaat. Ik was 5 jaar en toen kreeg er de eerste, mijn broer. En daarna 5 jaar nog een broer. En ze zijn allebei dood en mijn man is dood. Hij was 44. Overleden. En het is net of er nog even komt met goeiedag zeggen. We waren in Beek, bij de plaats geweest en bij de muis en overal drank gebracht. En dan komen er even. En daar zit er, ik ben al verdig door geweest. Ik heb op niets gelaaien. Ik ga hem nog warmen tot strak. Dat was er het 3:30. Is niet terugkomen. 3:30 komt de dom hier van Heelse, de begrafenis ook niet meer. Dat moet je bij uit de buurt houden. Want hij zag dikker tegen mijn man. Die komen gewoon zagen het op. Ze zegt zo wat ergens in een café of wie dan. Kom die eerst huisholen. Blijf tegen weg bij me zeggen. Houd de goede buurt. Dat was flauwekul, hè. Ja, hou wist niks van. En toen kwam hij binnen. Ik heb hier zijn dorpelke, de stoep met zijn dorpelke. En een veel bekend over de stoep zo deur open naar binnen. En ik ga toevallig een leverancier van de Coca-Cola waarin hier. En dan word ik met een kallen. En toen zei hij zo, god zei hij, ik wil niet meer op een man is me altijd weg. Ik wil een scherm met hem kallen. Wie gaat het nog? Ja, zeg, dat ziet je wel de omzet. Zo en zo. Zeg maar, op die kleine flesjes is niet veel te verdienen. Over die kleine colaflesjes. Nee, zei hij. Ik zeg, ja, ik ga wel eens meer winst opgeven, verkopen toch goed. Kreeg ik 2 cent per flesje bier. Zo het er 24 in zo'n krat. Dat waren 48 cent. Kreeg ik het beter koop per kratje. En daar was ik zo gelukkig mee. Dat wilde ik met een man gaan zeggen. Om tot zelf maar in de horeca gezeten had, was het echt voor te verkopen, ja. Mijn man kwam niet meer terug. Kom de dame, zei er, ja, zei er, dit is het gebeurd. Ik zeg, toch niet met de pap en de mam, honger aan het hele gaarbeeld, dat weet je dus. Ik zeg, nee, zag je. Ik zeg, met Theo, daar wouden ze pas, die was bij de ABN AMRO, en daar hadden ze pas een steen dat kantoor geopend, dat hadden we dus moesten draaien en opwerken. Ik zeg, toch niet met Theo. En dat was toen, daar hadden ze zo'n cel of een koker.
En daar zat de kassier achter. Hè? En met een opening had ik mijn broer gezegd, als ze dich willen pakken, houden ze door de revolver onder door, zag er. En dat vind ik toch niet juist, daar ga ik toch over reclameren. Nee, zei er de broer, nee, toch niet. Ik zeg toch niet met een man? Jawel, zag er. Ze kan niet. Ik heb net gebeld naar Wermend. En die vrouw die niet tot er even kwam. En toen zag hij, mijn vrouw is net weg, een ogenblik. Ik zeg, en dan lag ze de oog op. Ik zeg, maar dat is al een oude mens. En die wist eigenlijk niet goed wat ze moest zeggen toen die belde. Want die belde normaal niet. En toen belde ik wel. En toen waren al dood. Wat was er gebeurd? Die vrouw is met kaal in de hang op tafel aan het liggen. En heeft altijd nou veel doen. En het was gebeurd. En je mist hem nog steeds? Ja, alsjeblieft, als het alleen is. Ik heb tot 68 dus met personeel gezeten en daar was ik nog eens alleen. En in de cafés en winkels, we hadden 21 winkeltjes hier in de omtrek. En cafés hier in Heelse verschillende. En in Beek en Geleen en daar overal. Het was wel flink aanpakken, maar het was leuk werk. Ja. En daarom vind je denk ik ook zo jammer, omdat je alleen ziet al zo lang. Ja. Ik zal Dat de mensen geen goede dag meer zeggen. Dat ook nog, ja. Dat allemaal bijeen. Maar ik zal ik vertellen. Ik heb nog wat geen idee gehad voor nog weer. Ik had te beginnen ergens met, ik denk nee. Ene verloren en dan gaat niets en dat kun je prins heerlijk. Alles in orde is, hoeveel we gewerkt hebben. Laat hem maar wegblijven, ben ik alleen. Maar nu, ik denk niet dat mijn ouder wordt en dat het niet meer zo goed gaat. Huh? Gaat ook met u gebeuren. Het gebeurt ons allemaal een keer. Ja. Dat is het enige wat zeker is. Ja, en wat rechtvaardig is. Huh? Ik vond het toch fijn dat je even even leuk met u een breutje hebt willen maken. Ja, en ik vind het leuk met u gekald hebben.